wat u nu gaat horen, kan niet alleen de manier waarop u naar uw fruitmand kijkt veranderen, maar zo letterlijk het leven van een man van wie u houdt kunnen redden. Ik weet het, die bewering klinkt dramatisch, maar in mijn carrière heb ik lots bestemmingen zien veranderen, niet door een spectaculair ongeluk of een plotselinge verwoestende ziekte, maar door een simpele eetgewoonte, dag na dag onschuldig herhaald. Een gewoonte die vaak begint met een zin die ik te vaak hoor. Maar ach, het is maar een stuk fruit, dat is toch altijd gezond. Die overtuiging, hoe logisch ook, is een van de gevaarlijkste fouten die ik zie bij mannen boven de 60. Ik ben geriater. Al meer dan 20 jaar begeleid ik dagelijks mannen en vrouwen in die kostbare levensfase, die de gevorderde leeftijd is. Mijn rol is niet alleen om te genezen, maar vooral om te behouden. Om vitaliteit, zelfstandigheid en levensvreugde te behouden. En wat ik heb geleerd, is dat de grootste bedreigingen niet altijd zijn wat we denken. Ze verstoppen zich niet in sigarettenrook of een glas alcohol te veel. Nee, soms nestelen ze zich in een prachtig sappig stuk fruit, waarvan we denken dat het een bondgenoot is, maar dat voor een man boven de 60 kan werken als een ware, stille saboteur. Vandaag gaan we het over de waarheid hebben, een ongemakkelijke, maar essentiële waarheid. We gaan 4 fruitsoorten bespreken, die veel mannen boven de 60 beter kunnen vermijden als de pest, of op zijn minst met uiterste voorzichtigheid moeten consumeren. En bij elke fruitsoort vertel ik u een verhaal, het verhaal van een van mijn patiënten, mannen zoals uw vader, uw man, uw vriend, echte verhalen die op een aangrijpende manier de verborgen risico's achter een alledaagse handeling illustreren. Maar we stoppen niet bij de angst. Daarna zullen we 4 andere fruitsoorten bekijken, die ware goudklompjes zijn voor uw gezondheid, beschermers die u in uw dagelijks leven zou moeten opnemen. Blijf bij me, deze reis zou de belangrijkste kunnen zijn die u dit jaar voor uw gezondheid maakt. Regeer met een ei-toer, als u er nog steeds bij bent en klaar bent om te luisteren. Laten we beginnen met de eerste fruitsoort, die velen beschouwen als de koning van het gezonde ontbijt. De grapefruit, fout nergy, de grapefruit, de valse vriend van de ochtend. Laat me u vertellen over Jan Willem, de voor DCR, een gepensioneerde ingenieur uit Amsterdam, nauwgezet en georganiseerd. Jan Willem had een onveranderlijk ochtendritueel. Om 7 uur opstaan, de krant lezen, en zijn heilige ontbijt, een halve uitgeperste grapefruit, zonder suiker, met zijn volkoren boterhammen. Voor hem was dit het toppunt van gezonde discipline. Hij vertelde me met trots dat hij dit al deed sinds zijn pensioen, om zijn lichaam te reinigen en een flinke dosis vitamine C binnen te krijgen. Hij nam ook elke ochtend een klein pilletje voor zijn bloeddruk, een statine voor zijn cholesterol en een ander medicijn voor een lichte hartritmestoornis. Een zeer gebruikelijke medicatieroutine voor een man van zijn leeftijd. Maandenlang klaagde Jan Willem over aanhoudende vermoeidheid, duizeligheid en vage spierpijn. We hadden alles onderzocht. De bloedtesten waren normaal. De hartonderzoeken lieten niets nieuws zien. Zijn huisarts en ik zaten in impasse. Jan Willem werd steeds angstiger, overtuigd dat hij een ernstige niet gediagnosticeerde ziekte had. Hij was zijn vitaliteit kwijt, hij die zo hield van zijn lange wandelingen in het Vondelpark. Hij bracht zijn middagen duttend door in zijn leunstoel, met een pijnlijk lichaam. De sleutel tot het raadsel kwam toevallig aan het licht, tijdens een consult waarin hij terloops zijn fameuze ochtendgrapefruitsap noemde. Mijn bloed verstijfde. Ik stelde hem de beslissende vraag: Jan Willem, sinds wanneer precies combineert u dat sap met uw medicijnen? Hij antwoordde, met zijn methodische houding: sinds de eerste dag van mijn pensioen. Ik neem mijn pillen met mijn laatste slok sap, om de smaak weg te spoelen. Daar was de fatale fout. Grapefruit, en met name het sap, bevat stoffen genaamd furanocoumarinen.
Deze moleculen blokkeren een essentieel enzym in onze darmen en lever, het cytochroom P4-2-5, DIMPOE. Dit enzym is de zuiveringsinstallatie van ons lichaam, voor zeer veel medicijnen, waaronder de statines van Jan Willem en zijn bloeddrukmedicatie. Door dit enzym te blokkeren, verhinderde de grapefruit dat zijn lichaam de medicijnen correct kon afbreken. Het resultaat: de concentraties van deze medicijnen in zijn bloed waren omhoog geschoten en bereikten toxische niveaus. Zijn spierpijn was geen teken van ouderdom, maar een ernstige bijwerking van zijn statine, die exponentieel was versterkt. Zijn duizeligheid en vermoeidheid kwamen doordat zijn bloeddruk veel te laag werd, door de overdosering van zijn bloeddrukverlager. Zijn gezonde ochtendgebaar was hem in werkelijkheid langzaam aan het vergiftigen. We stopten onmiddellijk met de grapefruit. In minder dan 2 weken was de transformatie spectaculair. De pijnen verdwenen, de duizeligheid nam af. Jan Willem kreeg zijn energie terug. Hij bekende me, met tranen in zijn ogen, dat hij had gedacht dat zijn einde nabij was, dat hij zich had neergelegd bij het lot een hulpeloze oude man te worden. Het verhaal van Jan Willem is een cruciale waarschuwing. Als u medicijnen gebruikt voor cholesterol, statines, hoge bloeddruk, calciumantagonisten, angststemmers, bloedverdunners of immunosuppressiva, praat dan met uw arts of apotheker over grapefruit. Het risico is niet zomaar een spijsverteringsprobleem. Het is het risico op een potentieel dodelijke overdosering van medicijnen. Neem dit fruit nooit licht op. Vermijd dit fruit zonder het uitdrukkelijke advies van een zorgprofessional. Als dit verhaal u heeft verrast, wacht dan maar tot u ontdekt wat de volgende fruitsoort, die door miljoenen mensen in overvloed wordt gegeten, met uw nieren kan doen. Fout nardijn, de banaan, de kaliumvat. Laten we het nu hebben over Kees, 60 jaar, en voormalig metselaar uit de buurt van Maastricht. Een eenvoudige, levenslustige man. Kees leed aan matige nierensufficiëntie, in gevolg van jarenlange, slecht onder controle gehouden hoge bloeddruk. Zijn nieren werkten nog, maar slechts op 40% van hun capaciteit. Een stabiele situatie, die hem in staat stelde een vrijwel normaal leven te leiden, op voorwaarde dat hij zich strikt aan zijn zoutarme dieet hield, en op bepaalde innemens lette. Kees was dol op bananen. Voor hem was het de ideale hongerstiller. Het zit vol goede dingen, dokter, het geeft je energie, zei hij dan. Hij at er eens ochtends in zijn ontbijtkranen, en vaak nog in de middag als hij trek had. Hij dacht dat hij er goed aan deed, zijn lichaam oplo en met energie om met zijn vrienden te gaan joedeboelen. Op een maandagochtend belde zijn vrouw me in paniek op. Kees was met spoed naar de eerste hulp gebracht. Hij was zwak, misselijk, en bovenal zijn hart klopte onregelmatig en gevaarlijk langzaam. De spoedartsen stelden al snel de diagnose van ernstige hyperkaliëmie. Dat wil zeggen een veel te hoog kaliumgehalte in het bloed. Kalium is een vitaal mineraal, essentieel voor spiercontractie en het hartritme, maar een teveel ervan wordt een gif voor het hart. De oorzaak zijn 2 dagelijkse bananen, in enkel lokenmoot, boord, ongeveer 55% blik. Voor iemand met perfect gezonde nieren wordt deze hoeveelheid gemakkelijk verwerkt en uitgescheiden. Maar voor Kees wiens nieren op een laag pitje werkten, stapelde dit kalium zich dag na dag op in zijn bloed, als een stil opkomend thee. Zijn gezonde gewoonte had zijn vallende nieren overbelast, tot het breekpunt. Kees had bijna een hartstilstand gekregen. Hij bracht meerdere dagen door op de intensieve kamer, terwijl spoedbehandelingen zijn kaliumgehalte weer naar een veilig niveau brachten. Hij was doodsbang geweest. Hij begreep niet hoe dit populair fruit, dat wordt aanbevolen aan sporters, hem zoveel kwaad had kunnen doen. Het verhaal van Kees illustreert een onbekend gevaar,
Met de leeftijd neemt de nierfunctie bij veel mannen van nature af. Soms wordt deze afname verergerd door diabetes of hoge bloeddruk, twee zeer vaak voorkomende aandoeningen na 60 jaar. In deze context kan een hoge inname van kalium, dat in grote hoeveelheden voorkomt in bananen, maar ook in sinaasappels, meloenen, avocados of spinazie, problematisch worden. Als u lijdt aan een nierendoening, zelfs een lichte, of als u bepaalde hartmedicijnen gebruikt, zoals ijzerremmers of sartanen, die het kaliumgehalte al kunnen verhogen, moet de consumptie van bananen met uw arts worden besproken. Het gaat er niet om ze voorgoed te verbannen, maar om te weten welke hoeveelheid uw nieren aankunnen. Praat erover met uw arts of controle van uw kaliumgehalte nodig is. Het is een simpele bloedtest die u het ergste kan besparen. Wat we zojuist hebben gezien is cruciaal, maar het volgende fruit op onze lijst is nog verraderlijker. Het wordt geassocieerd met de zomer, met frisheid, met lichtheid, maar het verbergt een suikerpiek, die zelfs de sterkste organismen kan ontregelen. Als u denkt dat fruitsuiker niet erg is, dan zal het volgende verhaal u van gedachten doen sexy jong en gepensioneerde vertegenwoordiger uit Limburg, een levensgenieter, die van de goede dingen van de goede dingen des levens hield. Pieter was wat men in predicaat noemt. Zijn bloedsuikerspiegel was iets hoger dan normaal, niet genoeg voor een diagnose van diabetes type, maar voldoende om zorgvuldige aandacht voor zijn voeding te vereisen. Hij had goed begrepen dat hij gebak, frisdrank en snoep moest beperken. Aan het einde van de zomer genoot Pieter van de seizoensdruiven. Hij kocht prachtige trossen muskaatdruiven, zoet en geurig. 'S Avonds voor de televisie puzzelde hij een hele troos op met het idee dat dit zijn gezonde trochtsie was, veel beter dan een pak koekjes. Hij kon een grote troos, soms twee, op één avond eten. Het waren immers maar vruchten. Gedurende enkele weken begon Pieter zich vreemd onwel te voelen. Hij moest meerdere keren per nacht opstaan om te plassen wat zijn slaap en die van zijn vrouw verstoorde. Hij had een onleesbaar dorst, dronk liters wijn, zonder zich ook gehydrateerd te voelen. Een overweldigende vermoeidheid sloop erin, waardoor hij niet meer van zijn partijtjes golf kon genieten. Hij merkte zelfs dat zijn zicht af en toe wazig werd. Bezorgd vervroegde hij zijn controle sprak. De uitslag van de bloedtest was een schok. Zijn prediabetes was veranderd in een vastgestelde en slecht onder controle. Zijn nuchtere bloedsuiker was geëxplodeerd. Toen ik hem vroeg naar zijn recente gewoonte, werd de schuldige al snel duidelijk. Zijn massaal consumptie van druiven, en met name de zeer zoete soorten, behoren tot de vruchten met de hoogste glycemische index. Ze bestaan bijna uitsluitend uit enkelvoudige suikers, glucose en fructose, die zeer snel in het bloed worden opgenomen. Het eten van een grote troos druiven is qua impact op de bloedsuikerspiegel vergelijkbaar met het drinken van een groot glas frisdrank. Voor het lichaam van Pieter, dat al moeite had met het verwerken van suiker, waren deze massaal en herhaalde toevoegen van glucose, de druppel die de emmer deed overlopen. Zijn alvleesklier, al vermoeid, raakte uitgeput en was niet langer in staat om voldoende insuline te produceren om de situatie onder controle te houden. Moest medicijnen voor diabetes gaan gebruiken. Hij was er kapot van, voelde zich schuldig, omdat hij zijn gezondheid had verpest met een simpele vrucht. We hebben samengewerkt om zijn voeding weer in balans te krijgen. Hij leerde dat hij nog steeds druiven kon eten, maar een zeer kleine hoeveelheid, het equivalent van ongeveer 10 druiven, en altijd in combinatie met een bron van eiwitten of vezels, zoals een handje amandelen, om de opname van de suiker te vertragen. Het verhaal van Pieter
is een fundamentele herinnering. Natuurlijk betekent niet onbeperkt. Voor een man boven de 60, wiens suikermetabolisme minder is. Ifreesijk kan zij moeten zeer suikerrijke vruchten zoals druiven, kersen, mango's of eigen worden beschouwd als lekkernijen. Ze moeten in gecontroleerde porties worden geconsumeerd. Als u diabetes of prediabetes controleer dan uw bloedsuikerspiegel na het eten ervan om te zien hoe uw lichaam reageert. Deel deze informatie met iemand die denkt dat alle vruchten onschadelijk zijn. Elk verhaal dat ik u vertel is een stukje van een groter puzzel. Tafelen. Die van de kennis van uw eigen lichaam dat met de tijd verandert. En dat is precies waarom ik dit werk doe, hier doe. Ik zie in de reacties dat velen van u zichzelf of een naaste erkennen in deze situaties. Dat is normaal. Het zijn veel voorkomende fouten, gemaakt met de beste bedoelingen. Mijn doel is niet om u bang te maken, maar om u de sloten te geven om de hoofdrolspeler van uw eigen welzijn te worden. Als deze informatie nuttig voor u is, als het uw ogen opent, stel u dan eens voor wat we nog allemaal samen kunnen leren. Daarom nodig ik u uit, niet als reclame, maar als een voortzet van ons gesprek, om u te abonneren om dit kanaal en het belletje te activeren. Dat is de eenvoudigste manier om geen van onze volgende te missen, waarin we andere evenveel onderwerpen zullen behandelen, om gezond, helder en sereen ouder te worden. Dat is mijn belofte aan u. Laten we nu de laatste vrucht van onze rode lijst bespreken. Het is een exotische vrucht, steeds populairder, maar die een geval kan verbergen voor de prostaat. Een grote zorg voor veel mannen na hun seks. U zult misschien zeer verrast zijn. De grote groene papa en het gevaar voor de prostaat. Laat me voorstellen aan Adriaan, 57 years, een voormalig chef-kok uit de bos, nieuwsgierig en avontuurlijk van gids. Zelfs op zijn oude dag. Adriaan had altijd al graag nieuwe smaken geprobeerd. Hij had de salade van groene papa ontdekt in deze spekken tijd en was er verliefd op geworden. Het was fris, knapper en hij was ook tof van de voordelen van deze exotie. Hij maakte het meer de Adriaan wordt regelmatig gecontroleerd voor een goede, aardige prostaat vol proteinpapier in zeer vaak voorkomende toeneming, maar van de prostaat grootte mee de leeftijd die hem problemen gaf bij het plassen. Zijn uroloog had hem een behandeling voorgeschreven om de prostaatspieren te ontspannen en de urinestroom te verbeteren. Alles was al jaren stabiel. Echter, sinds enkele maanden waren zijn symptomen aanzienlijk verergerd. Hij had een pijnlijke en dringende aandrang in zeer zwakke urinestroom en het gevoel zijn bloed nooit volledig te legen. Deze klachten maakten hem meerdere keren per nacht van en verplossen zijn levenskwaliteit. Zijn uroloog stond voor een raadsel. De onderzoeken toonden geen verergering van zijn papier en er werd geen infectie gevolgd, zelfs in operatie, wat Adriaan erg angstig maakte. Het was tijdens een gedetailleerd gesprek over zijn dieet dat hij me vertelde over zijn nieuwe passie voor de salade van groene papa. Er ging een alarmbel af. De rijpe, oranje en zoete papa is een uitstaande vrucht, maar de groene, onrijpe papa is heel anders. Het is extreem groen, rijk en een enzym genoemd papa en aan een melkachtige substantie, latex. Studies, met name op dieren, hebben gesuggereerd dat hoge concentraties papa 1 en latex van groene papa effecten kunnen hebben op weefsels en zelfs kunnen interfereren met bepaalde hormonale processen. Bij mensen, hoewel het bewijs minder dier, de stem te vermoeden dat een zeer regelmatig en grote consumptie
van groene papa en de urinewegen kan irriteren en mogelijk de symptomen van een algevoelige prostaat kan verergeren. Bij Adriaan werken deze bij nadat de dysconsumptie waarschijnlijk als een chronische irritante stop op zijn bloedhals en urinebuis, wat een verergering van zijn papier nabootste. Ik stelde hem voor in overleg met zijn uroloog om als dit de maand lang voldoende te stoppen met de consumptie van groene papa. De resultaten waren verbluffend. In slechts 3 weken verbeterden zijn urinesymptomen met meer dan 5. De dringende aandrang kalmeerde zijn slaap. Werd weer herstellend. Het idee van een operatie werd van tafel geveegd. Adriaan kon het niet geloven. Zijn de toxin, salade, wat zijn kwellingen en het verhaal van Adriaan is een les in voorzichtigheid. Het is niet om de voedingsmiddel natuurlijk dat het geen actieve in te de groene papa is een speciaal geval en het risico hangt vooral samen met een zeer frequente en grote consumptie. Maar het herinnert ons eraan dat acylamiet en prostaatproblemen alert moet zijn op elke verandering in uw dieet. Als nieuwe symptomen optreden, denk dan over van uw recentelijk aan uw gewoonten hebt toegevoegd. Praat erover met uw arts. Laat een symptoom nooit aanslepen zonder de oorzaak te achterhalen. Nieuwe de schaduwkanten hebben gezien. Is het tijd om ons naar het licht te keren? Laten we overgaan naar de volgende. Dievere bondgenoten zijn voor mannen boven te zeggen dat de beschermen herstellen in uw lichaam ondersteunen oplossing zijn de wachters van uw hersen, de wachters van vrombelsen, aardbingen, al deze kleurrijke toetsen zijn uw verzekering voor een scherpe kniezekerregen. Ik denk van de tevoorlijk timop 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 timop. In tegenstelling tot veel mannen van zijn leeftijd die man waren voor cognitieve achteruitgang katroop en opmerkelijk helder. Hij herinnerde zich dat de namen en gebeurtenissen met een bewonderenswaardige precisie zijn geheim naast zijn onverzadigbare nieuwsgierigheid en voelde konbol. Dat waarom is dat zo belangrijk voor uw hersenen? Met de leeftijd worden onze hersenen blootgesteld aan oxidatieve stress en laaggradig 2% de antocianen in de hersenbarrière passeren voort eenmaal binnen voeren ze als ware wachters. Ze neutraliseren vrije radicalen, verminderen ontstekingen en nog fascinerender verbetert telefonica Cerezen het is eenvoudig om bessen in uw dieet op te nemen, vers in het seizoen, diepgevroren, de rest van het jaar ze behouden, al hun eigenschappen, in yoghurt, kwark of gewoon puur. Een handje per dag is voldoende. Het is een kleine moeite, voor een enorm voordeel. Zie uw hersenen als een spier. Bessen zijn de beste brandstof die u ze kunt geven, om ze zo lang mogelijk in topconditie te houden. Oplossing, noef, de avocado, de vriend van uw hart en bloedvaten. Laten we het hebben over een vaak onbegrepen vrucht, de avocado.
Velen vermijden hem, omdat ze denken dat hij te vet is. Dat is een kolossale vergissing. Ja, avocado's zijn rijk aan vetten, maar dit zijn uitzonderlijke vetten voor de gezondheid, vooral voor mannen boven de seks. Laat mij u vertellen over Lodewijk. Is een wijzig jaar in voormalige vertegenwoordiger die een paar jaar geleden een hartinfarct had gehad. Hij was doodsbang om vet te eten. Zijn dieet was saai en smaakloos geworden. Hij had olie, boter en natuurlijk avocado verbannen. Maar zijn slechte cholesterol, LDL, bleef hoog, ondanks de medicijnen. Ik legde hem uit dat de strijd tegen cholesterol geen oorlog tegen vet is, maar een kwestie van goed vet. De avocado is een houtmijn van enkelvoudig onverzadigde vetzuren, hetzelfde type vet dat in olijfolie zit. Deze vetten zijn ware schoonmakers van de bloedvaten. Ze helpen het slechte LDL's cholesterol dat de aderen verstopt te verlagen en het goede HDL's cholesterol dat het hart beschermt te verhogen. Bovendien is de avocado zeer rijk aan kalium, zelfs meer dan een banaan, maar met minder suiker, wat het een waardevolle bondgenoot maakt voor het reguleren van de bloeddruk. Hij bevat ook vezels en phytosterolen, plantaardige stoffen die de opname van cholesterol in de darmen beperken. Ik overtuigde Lodewijk om het te proberen. Om een halve avocado in zijn lunch op te nemen, op een sneetje volkorenbrood met een scheutje citroensap, of een stukjes in zijn salade. Hij was aarzelend, maar hij vertrouwde mij. 6 maanden later waren zijn bloedresultaten getransformeerd. Zijn LDL-niveau was aanzienlijk gedaald en zijn HDL was, maar belangrijker nog, hij had het plezier in eten teruggevonden. Hij voelde zich meer verzadigd, energieker. Voor mannen, wiens cardiovasculair risico met de leeftijd toeneemt, is de avocado geen luxe, maar een investering. Hij beschermt uw hart, houdt uw bloedvaten soepel en helpt in gezonde bloeddruk te behouden. Wees niet bang voor zijn vet. Het is een vet dat het goed met u voor heeft. Oplossing: Noef, de kiwi, de kampioen van immuniteit en spijsvertering. De volgende vrucht is klein, een beetje onopvallend, maar het is een ware nutritionele krachtcentrale. Ik heb het over de kiwi. Ik herinner me Sjaak, 70 jaar, die alleen woonde in een klein dorpje in de Zuid-Limburgse heuvels. Sjaak leed aan 2 terugkerende ouderdomskwalen, in verhoogde gevoeligheid voor winterinfecties. Hij kreeg elke verkoudheid en griep die voorbij kwam en chronische constipatie zijn leven vergalde. Hij had allerlei middeltjes geprobeerd, zonder veel succes. Ik raadde hem simpelweg aan om 2 kiwis in zijn dagelijkse routine op te nemen, eens ochtends en eens avonds. Waarom de kiwi? Ten eerste, vanwege zijn ongelooflijke gehalte aan vitamine C. 1 kiwi bevat meer vitamine C dan een sinaasappel. Vitamine C is essentieel voor de goede werking van ons immuunsysteem. Het stimuleert de productie van witte bloedcellen, onze frontsoldaten, tegen virussen en bacteriën. Voor een ouder persoon, wiens immuniteit van nature minder reactief is een optimale inname van vitamine C cruciaal om gezond te blijven, vooral in de winter. Ten tweede is de kiwi aan vezels, zowel oplosbare als onoplosbare. De onoplosbare vezels vergroten het volume van de ontlasting, terwijl de oplosbare vezels deze zachter maken, wat de stoelgang vergemakkelijkt. Bovendien bevat de kiwi een uniek enzym, actinidine, dat helpt bij de vertering van eiwitten en bijdraagt aan een goed darmcomfort. Sjaak volgde mijn advies op. De volgende winter werd hij voor het eerst in jaren niet ziek. En bovenal zijn constipatie
Problemen werden op een zachte, natuurlijke manier opgelost, zonder irriterende laxeermiddelen. Dat lelijke kleine vruchtje, zoals hij het lachend noemde, had zijn doel. Hij voelde zich sterker, lichter en prettiger in zijn lichaam. Als u zich vaak moe voelt, vatbaar voor infecties of als uw spijsvertering traag is, denk dan aan de kiwi. Het is een eenvoudige, natuurlijke en heerlijke oplossing. En kem, met schil, als hij biologisch en goed gewassen is, want die is ook zeer rijk aan voedingsstoffen. Oplossing: de granaatappel, het schild van de prostaat. Wij zijn aanbeland bij onze laatste beschermende vrucht. En deze is specifiek gericht op de gezondheid van de man. De granaatappel, deze vrucht, wordt al jaren bestudeerd vanwege haar mogelijke effecten op de gezondheid van de prostaat. Ik denk aan Michiel, 46 jaar, net pensioen, en zeer bezorgd om zijn gezondheid. Zijn vader en oom hadden beiden prostaatproblemen gehad. En hij zocht naar natuurlijke manieren van preventie. Hij had artikelen over de granaatappel gelezen, maar bleef sceptisch. Ik legde hem uit wat de wetenschap ons vertelt. De granaatappel is uitzonderlijk rijk aan unieke antioxidanten, genoponicue, lacuni en antinissimazur. Deze stoffen hebben in laboratorium en dierstudies een indrukwekkend vermogen getoond om ontstekingen te verminderen en de proliferatie van bepaalde, met name in de prostaat, te vertragen. Verschillende klinische studies bij mannen met prostaatkanker hebben aangetoond dat de concentratie van methyl-stimonsimenskimons, bekinstimonsis, tetramethynon-stimonsis, hoewel de methyl-stimonsis, dat het unieke beschermende eigenschappen heeft voor dit orgaan, voor Michiel en voor alle mannen boven de 60, is het opnemen van de granaatappel in het dieet een slimme preventieve stap. Ontimonsis in te mogen eten van de oudste kleine sappige zaadjes. Ontimonsis, de kunstimosis, bid uw prostaat een cocktail van gerichte antioxidanten. Michiel begon elke dag een kleine stikkenstimonsis. Michiel begon elke dag een kleine stikkenstimonsis. Psychologisch gezien kalmeerde dit simpele ritueel hem op. Hij voelde zevel in zijn eigen gezondheid. Dit is een perfect voorbeeld van hoe een voedingskeuze zowel gunstig kan zijn voor het lichaam als voor de geest. Conclusie: de macht over uw bord en uw gezondheid herpakken. We zijn aan het einde van onze reis gekomen. Himels, Evolf, Nishimonsis, Tikkenstimof, Nishimonsis, Nishimop, Nishimonsis, Nishimneged, Nishimons o, Nishimons o, Nishimonsis, Nishimonsis, Nishnos, Nishimonsis, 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 Nishimons o. Enkelt. De verhalen van Jan Willem, Kees, Pieter en Adriaan zijn er om ons daaraan te herinneren. Ze zijn er niet om u te verbieden fruit te eten, maar om u uit te nodigen tot wijsheid en kennis. Ouderdom is geen verval, het is een transformatie. Uw lichaam, het metabolisme, de manier waarop het reageert op voedsel en medicijnen, evolueert. Dat negenen is een fout. Inpassen is de sleutel tot een lang en gezond leven. Wat moeten we hiervan onthouden? Ten eerste, de gouden regel: praat met uw arts voordat u iets aan uw te verandert. Vooral als u medicijnen gebruikt, bespreek het. Uw arts is de enige die uw algehele situatie kent en u gepersonaliseerd advies kan geven. Ten tweede, gemaktheid
is uw beste vriend. Zelfs de beste voedingsmiddelen kunnen in overmaat problematisch worden. Een portie fruit is de grootte van uw vuist, niet de hele troost. Ten derde, geef de voorkeur aan diversiteit en kleur. Zet in uw bessen kiewerkronaat op. Denk aan de avocado, varieer de genoegens om uw lichaam in breed scala aan ten beskinsende voedingsstoffen te bieden. En tot slot, luister naar uw lichaam. Het stuurt uw constant signalen in onverklaarbare vermoeidheid, in spijsverteringsprobleem, in nieuw symptoom. Wees dit nooit toe aan de fataliteiten toe te leeften. Probeer het te begrijpen. De detectieve van uw eigen welzijn, uw gezondheid, naar uw sexy verbod, elke dag, bij elke maaltijd, opgebouwd. Het is geen kwestie van drastische diëten, maar van weloverwogen keuzes, kleine aanpassingen die bij elkaar opgeteld een enorm verschil maken. U heeft de macht om van uw komende jaren de mooiste, meest vitale en meest serene van uw leven te maken. Dat begint van op uw bord. Deel deze video met een man van wie u houdt. Een vader, een echtgenoot, een broer, een vriend. Dit simpel gebaar van delen zou het kostbaarste geschenk kunnen zijn dat u hem geeft. Zorg goed voor uzelf.